Hier. Oh ja, video. Wow, die kan kun je nog niet zien. Ik ga zoals ik het er anders stel, maar het als ik... Nee, kijk daar nou. En daar boven. Boven, daar boven. Daar. Kijk die knullen bij je. Oh, video. Oh ja, dat is dat. Ja, dan weet ik uiteraard wel, maar als dat niet is zo heel obvious. Ja. Elke